Ja, dit kan tot 7 augustus en daarna wellicht ergens anders, maar voor nu tot en met 7 augustus. We zijn open van 9 tot 12 en van 2 tot 6. Ja. Okay. Vertel eens een beetje van je lievelingskunst. Nou, mijn lievelingskunst mag ik niet zeggen tegen hun, maar in ieder geval, het is dan die ene met de quebracha. Ik weet niet waarom. Het zit dicht bij mijn hart. Ik heb met heel veel liefde eraan gewerkt. En het laat me gewoon denken aan... Tegen iedereen vertel ik hetzelfde. Ik wil het liefst een quebracha-boom net zo groot gewoon in mijn achtertuin hebben. Dat zie ik dat als het gaat regenen, zeg maar, dat die echt gewoon helemaal geel wordt. En dan dat hele tapijt dat geel wordt, zeg maar. Dat is mijn lievelingsschildering. Maar daarnaast heb ik ook een paar zoals deze hierachter. Het is gewoon een explosie van blijheid, explosie van... ik weet niet. Het was zo lekker om het gewoon te schilderen. En dus zo heb ik verschillende... Bij elk heb ik een andere verband en sentiment eigenlijk. Heb je tekeningen die op Bonaire zijn geïnspireerd? Ja, nou die quebracha. Die foto die ik heb is van een huis hier op Bonaire. Ik weet niet waar die huis zit, maar in ieder geval het is wel een foto van Bonaire. En deze is ook geïnspireerd door Bonaire, want ik voelde me zo thuis. Ik voelde me ook zo gelukkig op het eiland. Dus het heeft heel veel kleuren en zo, omdat het dat bij mij oproept. Ik geef je toch de kans om de mensen uit te nodigen om bij jou hier langs te komen. Ja, ik nodig iedereen uit om, het kan nog tot zaterdag, even langs te komen bij het huis is naast Confo Bonaire, tegenover Wema, voor degenen die Confo niet kennen. We zijn open van 9 tot en met 12 en van 2 tot 6. Kom gezellig even langs, kennis maken met mij en meer weten van wat ik doe. Want naast dit doe ik ook heel veel meer. En ja, kom maar gewoon lekker kijken.